Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over de kleur geel. Hoe ga je nu van de lichtkant van geel naar de schaduwkant? Welke menging gebruik je in de schaduwkant van geel? Wel, geel kan twee dingen doen. Geel kan ofwel oranje worden of kan naar de groene kant gaan in zijn schaduw. Om geel donkerder te maken, voeg je bij geel zijn complementaire kleur toe en dit is violet. Want zoals je kan zien, geel en violet liggen pal tegenover elkaar op het kleurwiel. Dat wil zeggen dat ze complementair zijn. Laten we mengen. Ondertussen nam ik een foto van onze citroen. Dit om dus te verifiëren wanneer we een kleur hebben gemengd of die wel juist zit. Ik heb de foto gelamineerd. Dat is altijd handig. Dan kan je gewoon je verf opnieuw wegnemen. Dus hoe doen we dat nu? Je neemt gewoon wat cadmiumgeel. Pas ook altijd op dat je je kleur niet contamineert. Dus veeg gewoon je paletmesje af. En dan breng je een klein beetje dioxazine paars bij het geel. Dioxazine is zeer sterk tintend, dus breng steeds een heel klein beetje bij je verf in. Dus nu zie je reeds dat de intensiteit van het geel reeds fel verminderd is. We gaan eens kijken of hier dus dit is het geel vers uit de tube en dit is het geel wat we hebben gemengd. Ik zie nu dat dit te donker is, dus we gaan daar een klein beetje wit bijvoegen. Maar ik zal ondertussen eens zien of het ergens anders wel klopt. Hier mag nog een klein beetje dioxazine bij. Dus hier, we gaan dit in 2 splitsen. En in eerste instantie zal ik dat mengen met wit. Dit is titaanwit. En we gaan kijken. En voilà. Dat is dus de kleur die we zoeken voor dit gebiedje van de citroen. Je hebt ook gezien dat dit niet donker genoeg was voor hier die middentonen van de citroen. Dus hier gaan we nog wat extra bijvoegen. Is te donker, maar we gaan eens kijken. Nee,
Dus hier gaan we ook opnieuw wat wit bijvoegen. Is nog altijd te donker. Dus voeg steeds kleine beetjes wit bij of kleine beetjes kleur. Zodanig dat je langzaam opbouwt naar de juiste kleur. Oké. Dus we hebben reeds de kleur hier voor dit gedeelte van de citroen. Nu gaan we gaan dat terug splitsen. En we brengen opnieuw wat wit bij. En dit gaat goed voor dit gedeelte van de citroen. En zo kan je opbouwen van licht naar donker. Dus we nemen nog een klein beetje van ons mengsel. Doen daar een klein beetje dioxazine bij. En we zien, oké, nog een heel klein beetje. Je ziet, het is enorm sterk in tint. De kleur verandert direct. Is wat te donker. Opnieuw wat wit bijvoegen. En steeds ga je gaan kijken of de kleur goed zit. Op die manier ga je dus je kleurmengingen. Ik ga hier even iets wegnemen. Oké, dit is dus goed. Dit is dus de manier om je kleuren te gaan zoeken. Nu, wat ik nog wou zeggen. Wanneer je nu je geel, die heel intens is, wanneer je die intensiteit naar beneden wil halen, dan moet je natuurlijk opnieuw de complementaire kleur bijvoegen. Nu heb je gezien dat wanneer je paars bij geel voegt, dat je geel donkerder wordt. Wens je nu de intensiteit van je geel naar beneden te halen, maar niet dat je geel donkerder wordt, dan moet je de tonale waarde van je paars gaan aanpassen aan de tonale waarde van je geel. Ik heb hier een Color Value Guide en dit is een gids waarbij we zien welke tonale waarde elke kleur heeft. Dit is hier cadmium yellow light, dus cadmium geel licht, vers uit de tube. Is dus tamelijk licht van tonaliteit. Terwijl bijvoorbeeld hier het violet veel donkerder is. We moeten dus de tonale waarde van dit violet naar beneden halen tot dit hier. Om dus dezelfde tonale waarde te krijgen van cadmium
geel. Ik neem dus een beetje paars. Niet te veel, want het is nogal heel sterk qua kleur. En daar voeg ik dan wit bij. Dus hier mag nog wat wit bij. Omdat het geel natuurlijk een heel lichte tonale waarde heeft. Ik moet dus de tonale waarde van het paars gelijkstellen aan de tonale waarde van het geel. Ziezo. Ik neem dan wat geel en daar voeg ik dan een beetje van dit mengsel bij. Als ik nu het geel vanuit de tube naast dit geel meng, dan zie je dat ik de intensiteit van dit geel fel naar beneden heb gehaald, zonder in te boeten aan de tonaliteit. Ik heb hier nu 2 hoopjes verf die ik gemengd heb met cadmiumgeel licht en dioxazine paars. Hoe ga je nu dit hoopje naar het oranje doen neigen en dit naar groen? Wel, dit is heel simpel. Dit is hier alizarine en dit is ultramarijn. Hier ga ik een klein beetje alizarine bijmengen. En je ziet reeds dat dit hoopje verf naar oranje neigt. En dus een warmer kleur heeft. Ik hoop dat de camera het oppikt dat dit inderdaad naar oranje neigt, terwijl dit nog neutraler is. Hier ga ik nu een klein beetje ultramarijn bijvoegen. En je zal zien dat dit hoopje verf naar groen neigt. Ik ga zien of dat ik ze heel dicht bij elkaar kan brengen. Dus nu zie je goed het verschil tussen de twee. Ziezo, dit was een klein beetje uitleg over de kleur geel.
Hopelijk vond je het interessant. En tot nog eens. Dag!